We hebben 2 weken geleden, naar aanleiding van de kunstmanifestatie hier in Hemmen en van de kunst die hier in de kerk staat en toen ook nog stond, het gehad over maskers, over het ware gezicht, je ware gezicht tonen. En vandaag wil ik graag naar aanleiding van een ander kunstwerk, dus niet naar aanleiding van de maskers, maar naar aanleiding van het kunstwerk dat hier hangt, wat verder doorgaan. Ik weet niet of u het kunt zien, maar er hangt een ijzeren bootje. Het heet het bootje van verlangen. En in het bootje zitten allemaal porseleinen beeldjes. En die zijn met Delfts blauw eigenlijk gedecoreerd. En er staan Chinese tekens op. En die tekens, dat zijn tekens van emoties en van verlangen. Een bootje dus. Een bootje van verlangen. Dat bracht mij bij het verhaal uit Matteüs 14. En ik lees daarvan de versen 22 tot 32. En daarna zingen wij het lied dat echt bij deze lezing past. En dat is lied 933. O God, wij kunnen 2 gezichten hebben. 1 van licht en 1 van donker. Dan is er tegelijkertijd een lach en een traan. Kracht en wankelmoedigheid. Vertrouwen en een hart vol vragen. Geloof en ongeloof. 2 gezichten kunnen wij hebben, een licht en een donker. En ook al proberen we onze schaduwzijde nog zo hard te ontkennen, o God, 2 gezichten kent ook de wereld om ons heen, een vriendelijk en een dreigend. We zien orde en chaos, recht en onrecht, opbouw en afbraak, leven en dood, soms vlak naast elkaar. 2 gezichten heeft de wereld om ons heen, een donker en een licht. En ook al lijkt het donker nog zo sterk, hier richten wij ons op U, die ons leven draagt en toekomst geeft door uw woord van licht. Dat is de kunstmanifestatie, Wereldwijd de Heerlijkheid, heet die. En we dachten, dat is leuk, of dat is misschien een mogelijkheid voor ons om naar aanleiding van die kunst met elkaar in gesprek te gaan. Want dat is namelijk wat kunst doet. Het roept iets op. Beelden, emoties of gesprek. Of je het nu mooi vindt of niet. En de taal die de beelden spreken, de beeldtaal, dat is eigenlijk ook de taal die wij in de kerk spreken. Ze staan nu eventjes weggezet in de consistorie, maar vanmiddag worden ze weer neergezet. Op alle banken komen ook maskers te staan. En een aantal van die maskers is dus wel blijven staan en die staan hier vooraan. Misschien kunt u ze zien. Maskers tussen hemel en aarde heten ze. En ze tonen de basisemoties. Dat zijn de 4 B's. Bang, boos, blij en bedroefd. Ze zijn van heel kwetsbaar materiaal gemaakt. Ook die maskers die in de kerk staan. Rijstpapier, ik zag dat er al eentje stuk was. Dus zo is het soms ook. Hè? Dat een masker ook kwetsbaar is. Ook het masker dat je zelf opzet. Afgezien van de maskers staan er ook nog een enorme hoeveelheid poppetjes op de balustrade. En hier ook op de grond een terracotta leger. Er hangt hier een bootje van verlangen in de lucht. En hier aan de muren zijn er linosneden. En ook nog daar 2 blauwe met zebra's. Nou, er is genoeg om te zien, zou ik zeggen. Van de week was ik hier eventjes om te kijken hoe het allemaal stond opgesteld. En ik was hier aan het eind van de middag alleen in de kerk. En ik
ging zitten op de stoel en ik liet dat schilderij een beetje op me inwerken. En in eerste instantie zag ik allemaal kleine gezichtjes, eigenlijk net als bij die poppetjes op de balustrade. En ook bij die poppetjes hier, allemaal kleine gezichtjes. En al die gezichtjes waren hetzelfde. Net zoals wanneer je naar een tribune van een voetbalstadion kijkt bijvoorbeeld. Of naar een grote mensenmassa. Dan lijken al die gezichten eigenlijk op elkaar. Maar als je dan wat langer kijkt, en ik zat daar een tijdje naar dat schilderij te kijken, zag ik opeens dat er een paar gezichten naar me toe kwamen. En zo is het soms ook, dat ook als je naar een mensenmassa kijkt, dat je soms opeens een gezicht ziet dat er uitspringt, dat voor jou gaat spreken. Soms ook door een verhaal wat erbij zit, dat er aan wordt verteld. En zo was dat ook van de week toen ik hier zat. Opeens waren er een paar gezichten die eigenlijk naar mij toe kwamen en tot mij spraken. Ze kregen een gezicht. Zo kan het zijn. Ook bij een hele grote hoeveelheid gezichten, dat er opeens een moment is van herkenning. Of van confrontatie. Dat iemand je aankijkt. Dat je opeens geraakt wordt door die blik. Het gezicht van een mens. Daar kun je vaak van alles op zien. Gezichten spreken boekdelen, wordt wel eens gezegd. Maar niet altijd. Soms is het ook verborgen wat iemand denkt of voelt. Soms zet iemand ook een masker op. We hadden het er al eventjes over met de kinderen. En dat doe je zelf ook wel eens. Dat je een soort masker opzet. Dat je doet alsof je vrolijk bent, maar dat van binnen je hart huilt. Of dat je speelt dat je boos bent, maar dat dat in werkelijkheid wel meevalt. En ik denk dat dat ook soms moet. Dat je soms ook je gezicht in de plooi moet houden. Of dat masker ook op moet zetten. Dat wordt ook soms van je gevraagd. En tegelijkertijd denk ik dat het verlangen om gezien te worden, zoals je echt bent, dat dat ons ook hier kan brengen in deze kerk, in welke kerk dan ook, in het huis van God. Huub Oosterhuis dichtte daar zo'n prachtig lied over. Delf mijn gezicht op, heet dat. Delf mijn gezicht op, maak mij mooi. Wie mij ontmaskert, zal mij vinden. Ik heb gezichten, meer dan twee. Delf mijn gezicht op, maak mij mooi. Het gezicht van de mens en het gezicht van God. In de Bijbel wordt daarvan gezegd dat Mozes het van achteren ziet. Pas achteraf dus. En ik denk dat dat zo wordt gezegd om aan te geven dat je dat pas achteraf terugziend in je leven beseft. Mozes zag het gezicht van God pas achteraf. Toch is God niet verborgen voor hem. Want van Mozes wordt ook gezegd dat zijn gezicht gaat stralen als hij God van aangezicht tot aangezicht ziet. Face to face. Tête à tête. Als God hem ziet, betekent dat. Als hij gezien wordt door God. Dan krijgt Mozes een bovenaardse glans. De apostel Paulus zegt in de tweede brief aan Korinthe dat als je naar de persoon van Jezus kijkt, dat je dan de lichtglans van God kunt zien. Jezus straalt het licht van God uit. En in de ontmoeting met Jezus, die je kunt hebben als mens, die wij ook kunnen hebben, wordt dat licht van God als het ware aan jezelf weerkaatst, in jezelf weerspiegeld. Dan krijg je zelf ook iets van die glinstering van God.
Wij allen, zegt Paulus, die met onbedekt gezicht, zonder masker dus, betekent dat, zonder dat je iets of iemand anders speelt, face to face, tête-à-tête, van aangezicht tot aangezicht. Wij allen die met onbedekt gezicht de luister van de Heer aanschouwen, zullen meer en meer door de geest van de Heer naar de luister van dat beeld worden veranderd. 2 Korinthe 4 vers 18 is dat. Een van mijn lievelingsliederen uit het liedboek zingt daarover, lied 752, over die innerlijke glans die een mens kan krijgen door de ontmoeting met de Heer. En in vers 1 dat we zingen is die glans nog naar binnen gekeerd, nog ja, verborgen bijna voor de buitenwereld. Maar vroeg of laat zal die glinstering zich een weg naar buiten banen. Van aangezicht tot aangezicht zien. Nou, jullie mogen straks allemaal laten zien aan de mensen en meenemen, want wij gaan ook nog met maskers aan de gang. En misschien kunnen we dan met elkaar wel iets heel moois gaan maken. Hè? Leuk. Maar voor het zover is, gaan we eerst ons slotlied zingen. En dat is lied 971, de versen 1 en 2.